Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De rechter heeft gisteren bepaald dat vakbond APVO opnieuw verkiezingen voor een nieuw bestuur moet houden. Die verkiezingen moeten plaatsvinden tussen 1 augustus en 1 december van dit jaar. Een van de kandidaten voor de functie van voorzitter bij de laatste verkiezingen in 2018, mevrouw Yvorette Wasker, was naar de rechter gestapt. De verkiezingen van 2018 werden elektronisch gehouden, terwijl daarvoor geen ruimte is in de regels van de bond. Die regels hadden eerst veranderd moeten worden, zo oordeelde de rechtbank gisteren. Daarom wordt APVO nu gedwongen om nieuwe verkiezingen te houden. Het cruiseschip Resolute is gisteren in Curaçao verkocht voor $600.000 aan het bedrijf Arctica Adventure & Cruise Shipping Company Limited. Het cruiseschip is niet onomstreden, want volgens Venezuela zou het in de nacht van 30 op 31 maart een boot van de Venezolaanse kustwacht hebben geramd. Daardoor zou het Venezolaanse schip zijn gezonken. Resolute ging daarna naar Curaçao en daar ligt het sinds eind maart. Venezuela heeft beslag op de boot gelegd. Hospitality-organisatie Chata heeft een akkoord gesloten met luchtvaartmaatschappij TUI om toeristen die naar Curaçao willen komen een gratis PCR-test te laten ondergaan. Zo'n test is nodig om te voorkomen dat mensen op het eiland komen die zijn besmet met het coronavirus. Ook heeft de regering zo'n test verplicht gesteld voor toeristen. Toeristen krijgen daarnaast van Chata een credit van €40 voor een resort op het eiland. Chata zegt er alles aan te doen om de komst van toeristen na 1 juli op Curaçao zo goed mogelijk te laten verlopen. De Nederlandse parlementariërs Chris van Dam en André Bosman hebben gisteren een motie ingediend over de Point Blanche gevangenis op Sint Maarten. Volgens de motie lukt het Sint Maarten niet om langlopende problemen op te lossen en moet de Rijksministerraad voor 5 jaar de touwtjes in handen nemen over het gevangeniswezen op Sint Maarten. Dit moet wel op kosten van Sint Maarten zelf gebeuren. De minister van Justitie van Sint Maarten, Anna Richardson, zegt in een reactie sinds haar aantreden 2 maanden geleden druk bezig te zijn met oplossingen voor de gevangenis. Een vrachtwagen heeft gisteren op de Camino George Willems telefoonlijnen van Flow naar beneden getrokken. De lijnen kwamen op de weg terecht en daardoor ontstond er een onveilige situatie. De truck was meteen weggegaan, maar de politie wist uiteindelijk de nummerplaat van de truck te achterhalen. Daardoor kon de dader aangehouden worden. Cruise-toeristen zijn nog niet welkom op Curaçao, maar er zijn wel veel cruiseschepen. Die leggen hier aan voor 1 of meerdere dagen op Curaçao en sommige komen na enige tijd ook weer terug. Het levert opmerkelijke beelden aan van cruiseschepen in de haven van Curaçao, alleen zonder de toeristen daarop. Dit jaar wordt op Curaçao geen intocht van Sinterklaas georganiseerd. Op Aruba wel. Dat heeft minister van Cultuur Xiomara Maduro gisteren gezegd. Volgens haar zullen er echter geen zwart gesminkte pieten aanwezig zijn. Alleen gekleurde pieten of ongesminkte pieten. Minister Maduro zegt daarmee de mogelijke beschuldiging van een racistisch kinderfeest weg te willen nemen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.